Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. We beginnen met het bericht dat er 17 aanhoudingen zijn verricht tijdens carnaval. De politie had natuurlijk van tevoren aangekondigd streng op te zullen treden, een lik-op-stuk beleid. En over de cijfers van de tienerparade afgelopen vrijdag en de Gran Marcha afgelopen zondag blijkt dat er in totaal 17 personen zijn gearresteerd, waaronder 16 mannen en 1 vrouw. Daarnaast werd er meer dan 3.500 gulden geïnd via transacties. Het politiekorps kreeg tijdens carnaval versterking van het vrijwilligerskorps Curaçao, de Curaçaose militie en de Koninklijke Marechaussee. De arrestaties vonden plaats voor onder meer het rijden op een brommer of scooter zonder helm of zonder de juiste papieren, bezit van wapens, drugs, openlijke geweldpleging of belediging van autoriteiten. In totaal werd er dus 3.500 gulden direct geïnd van mensen die zeiden van nou, ik wil meteen betalen voor hetgeen ik verkeerd heb gedaan. Motorrijder rijdt in op politie. Dat gebeurde afgelopen zondagavond. Het is een ernstig incident omdat er een motorrijder zich niet hield aan het stopteken dat de politie op de Schottengatweg West tegen hem had uitgevaardigd. Hij zei stoppen en in plaats daarvan gaf de motorrijder meer gas en reed op de agent in. Die raakte daarbij gewond aan zijn been. En de motorrijder wordt een poging tot doodslag waarschijnlijk voorgelegd, omdat hij daadwerkelijk willens en wetens op de agent heeft ingereden. Het gaat om een 25-jarige man die voorlopig vastzit. Man gooit wapen uit de auto. Dat is een ander verhaal van toch een hoge intensiteit voor de politie. Want afgelopen weekend was er een man die een ander bedreigde bij een trucje pan op de Schottengatweg Oost. Toen de politie aankwam na een melding scheurde de man weg in zijn auto en volgde er een achtervolging. Daarbij werd ter hoogte van de Mahaiweg een wapen uit de auto gegooid. En uiteindelijk bij het tankstation aan de Cascoraweg wist de politie het voertuig te stoppen. Het gaat om een 43-jarige Curaçaose man, die is gearresteerd. En een ander team die heeft het weggegooide wapen teruggevonden. Het gaat om een Glock-pistool. Huis in La Plata-weg, helemaal in de as. Dat gebeurde maandagochtend. In alle vroegte is er een huis helemaal verbrand op de La Plata-weg. Toen de brandweer aankwam, het brandweer vanuit Rio Canario, was het vuur al hevig. Het was een onbewoond huis met veel hout. En dat brandde helemaal, zoals u op de beelden ziet, helemaal tot aan de grond af. Er is niemand gewond geraakt. Opnames, Nederlandse film op Curaçao. Leuk nieuws voor de filmliefhebbers, want begin maart, dus ja, nu eigenlijk, starten de opnames van de nieuwe romantische Nederlandse film. De film heet Douchy Curaçao en speelt zich af op ons eiland. Het vertelt volgens producent ND Pictures een meeslepend verhaal over liefde, twijfel en zelfontdekking. En het laat vooral ook heel veel mooie beelden van Curaçao zien. De rol van de hoofdrolspeelster Roos wordt gespeeld door Lisa Sips. Andere hoofdrol is voor Glenn Koenen, maar verder zijn bijvoorbeeld ook Jurgen Rijmen en Shima Roos te zien in de film. We hadden het net al even over carnaval. Er zijn zaken gebeurd, de politie heeft mensen gearresteerd, daaromheen was er veel geweld, maar laten we gewoon ook even genieten van de beelden van het carnaval, want het was een hele kleurrijke en geslaagde carnaval dit jaar. Het begon natuurlijk vrijdagavond bij de tienerparade. Begon wat laat, daar waren veel discussies over, maar uiteindelijk was het een mooie optocht. Ook zaterdag waren er problemen bij Bandabouw voordat alle groepen klaar stonden om te vertrekken. Bij Gran Marcha afgelopen zondag ging het al wat beter. En dat was een hele mooie optocht. Veel mensen klaagden wel over de hitte langs de kant van de weg. Maar ja, het was het wel allemaal waard, zeggen de deelnemers. Gisteren was dan de afscheid van de kinderen. En dinsdagavond is de Marcha di Despedida, de afscheidsmars. En dan kunnen we nog één keer genieten van het mooie carnaval op Curaçao. En de beelden spreken voor zich. Debuut van Defensie in Gran Marcha. Dat is ook een bijzondere gebeurtenis, want voor het eerst was er een steelband van Defensie die meereed in de Gran Marcha. Het is een bijzondere gebeurtenis, want de steelband van Defensie heeft speciaal Tumba en Soca nummers ingestudeerd.
En de steelband rijdt vanavond opnieuw mee tijdens de Marcha di Despedida. Eerder nam de steelband van het Corps Mariniers al deel aan carnavalsoptochten op Aruba, maar nu voor het eerst ook op Curaçao. Leuk positief nieuws, even naar een break, we zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën, een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. We gaan even verder met carnavalnieuws, want op Aruba zijn er 87 mensen gearresteerd. Onder meer wegens geweldpleging, drugs, wapens, maar heel veel mensen die zo dronken waren dat ze niet konden rijden, dat ze de politie gingen beledigen. 87 klinkt als heel veel, maar de Arubaanse politie is blij dat de daling is ingezet, want vorig jaar waren er 134 arrestaties. Dan is 87 nog steeds veel, maar tegelijkertijd ook een daling van 35%. Ook daar treedt de politie streng op, net als op Curaçao, om te zorgen dat carnaval zo goed mogelijk verloopt. Ernstige steekpartij op Bonaire, een schokkend incident, zondagavond op Bonaire, na de optocht al daar. U ziet op de beelden, mensen er wordt op iemand ingestoken, er wordt iemand tegen de grond geslagen, er wordt tegen een hoofd getrapt. Het ziet er echt heel vreselijk uit. Later op zondagavond was er ook nog sprake van een drive-by shooting op een geparkeerd voertuig aan de Kaya LD Gerhards. Dat voertuig is in beslag genomen voor nader onderzoek. Maar in totaal zijn er dus verschillende mensen in het ziekenhuis opgenomen met steekwonden. En de politie onderzoekt de zaak, want dit zijn zaken die niet vaak voorkomen op Bonaire. En ook wel voor een grote schok hebben gezorgd. Dan nog naar Sint Maarten, want daar is afgelopen zondagochtend een man aangetroffen in een brandende auto. Dat is ook een ernstig incident, dat was in Cape Bay. Alles wijst erop dat de auto is aangestoken. De man heeft brandwonden opgelopen, maar toen de politie hem uit de auto haalde en ondervraagde, weigerde hij in eerste instantie mee te werken, wilde hij niks zeggen over de toedracht en dergelijke. Zondagavond rond 7 uur hebben rechercheurs inmiddels een verdachte aangehouden. Die wordt verdacht van het in de brand steken van de auto terwijl de man daarin zat. Dus het is ook een grote zaak op Sint Maarten. De zaak wordt nog onderzocht. En dan gaan we tenslotte nog naar internationaal nieuws. Want mooiste, grootste carnaval, zeggen de kenners, is in Rio de Janeiro. En als je de beelden ziet, is het ook wel heel erg indrukwekkend wat zich daar allemaal afspeelt. Tijdens de tweede avond van het carnaval, in een van de Samba Drones in Rio de Janeiro, ziet u daar de school Beija-Flor. En die hebben er echt een hele mooie optocht van gemaakt. Carnaval in Rio is zoals gezegd iets bijzonders, want mensen uit de hele wereld komen daar naartoe. En het is het ook zeker waard als je ziet hoe mooi alles is opgetuigd, hoe goed het er allemaal uitziet en hoe strak er wordt gedanst. En daarmee ben ik aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. We zijn er morgen weer. Allerbeste, tot ziens, dag.